Er staat op dit moment waar ik sta en je kijkt naar beneden, dan lijkt alles zo klein. Dan zijn jouw beslommeringen daar heel hoog boven nauwelijks te vergelijken met wat je daar beneden ziet. Want in jouw ogen is dat allemaal zo klein. Het wordt anders als je van die berg afdaalt en steeds richting de mensen aan de voet van de berg gaat. Dan zul je zien dat datgene wat eerder zo klein leek, voor veel mensen een onneembare vesting kan zijn. Honger, armoede, uitdroging, vervolging, misbruik en nog erger, als al deze zelfstandige naamwoorden er zo makkelijk uit mijn mond rollen op dit tijdstip, het gevolg zijn van toedoen van je eigen regering of het toedoen van het eigen leger. En dan besluit je om te vluchten. En dan hebben die mensen zo hoog op de berg het gevoel van, we hebben het hier zo goed en er moeten hier vooral niet veel meer mensen bij komen. Maar vluchten, beste mensen, is een menselijk recht. Als het moeilijk wordt, als het gaat knetten. Heel goed!
ได้น่าก็เนเธอร์แลนด์มุงดันฉะหลักไหลไอชนะละไงมีไรง่ายนักฟันเดฟลุกตะลิงงูไอสินยามนีอาชนะงูไอกิโลเมตรมิลิชีลำคมไอเทเข็นมจันอามาจ่อสินยามคุ้มค่างาไอจินนางาบูกามุงดันก็นาชิมไอชราเดท่องชิงบีคอมไอจำเจ้าคุ้มสินยามชานีเทรุกซักดอกจางูไอชิงมาบะอันเทถะซีมวันบังนาลำคมซีซียาคอมไอซีสรานีเทซีมวันกรุมติชโดอดูตามไอละมังได้งามดีไออินใจลำคมละมังเทสิกจิงฟลุกตะลิงงูไอสินยำดิชโดพุงก็นาเอเวออนกโลไอลำได้งามดีไออินใจพุงนี้ก็ชนิงชิดูชุมมุชมัดไอละมังอามิวกโลเล็บอลูตามไอลำนี้เทกโลมาไอตาได้นิงเขียนข้องชิลไงนิงจุนสตาชิมสัจจะชนะหยุดตรงก็นาจุนสตาชิชคุยะจะพอดดูค่ะเนียนเพียนพรองสินยำชาเนียมาดูลักษณะอลูตามไอลำกโลไอละมังไรงามดีไอได้ละมังทะนิดรันมุงดันทะ